Welkom bij Amsterdam Televisie op YouTube, op Facebook, op Twitter en de website amsterdamtelevisie.nl. Een documentaire uit 1987 naar aanleiding van de 70ste verjaardag van Johnny Meijer. Dit is André en u kijkt naar Amsterdam TV. Ik doe maar wat hoor. Waar en wanneer werd je geboren? Ik ben geboren in de Jordaan. Boomstraat 45. 1 oktober 1912. Vertel eens iets over je opleiding op je instrument. Mijn leraar, ik had een goede leraar, 7 jaar les gehad. Die heb ik opgepikt uit de club, want in de club kan je niets leren. Privéles, goed onderricht gehad. En wie was dat, John, die leraar? Die man is ongeveer 5 jaar dood. Dat was Anton Ulrich. Ja. Heb je behalve accordeon ook nog les op andere instrumenten gehad? En van wie? Ik heb les gehad, ongeveer een jaar of 3, 4, piano. Want er bestond geen methode voor muziek lezen op knop. Toen zei mijn vader, je moet lees leren, jongen. Toen heb ik piano les gehad. Een jaar of 3. Maar ik ging zo goed spelen dat mijn moeder een beetje jaloers, want ik liet de accordeon staan. Ja. En die trok de snaren stuk met een nijptang. Ja, want daar loop je iets vooruit op de zwaarstelling. Maar dat geeft niet. Heb je ooit moeten kiezen tussen accordeon of piano? Nou, ik ben toch aan de accordeon gebleven. Maar hij ging toch meer naar de accordeon uit. Maar ik had graag piano ook willen leren. Maar dit bevredigt me heel erg. Je had het net al over je moeder, hè? Ja. Je moeder vond dat de Jordanees accordeon moest spelen. Ja, dat was het volksinstrument. Hoe kreeg ze je zover dat je dat ook deed? Nou, dat was een begrip in die jaren. Er bestond alleen maar harmonica. Hollandse woord. En toen kreeg ik van mijn oma Jan mijn eerste accordeon. Ik heb een fotootje liggen hier, ik ga het zien. Maar het was een diatonische, dat wil zeggen net als een mondorgel. Die deugde niet. Heb ik hem omgeruild voor een chromatische. En zo ging het door. En weer groter, weer, je werd ouder, weer een ander instrument, je weet hoe het ging. Ja. Maar in die buurt bestond alleen maar accordeon, harmonica. Dat was een typische trompet, was of ja. Instrument, zeg maar. Ja. Je had het net erover dat je moeder met een nijptang de snaren stuk trok. Ja. Was daar de bedoeling van? Maar ik had een schat van de moeder, hoor, denk erop. Ja, ze was jaloers. Ze was bang dat ik me af zou keren van de accordeon. Daar was erg bang voor. Want ik liet de accordeon echt staan, want ik ging meer piano studeren. Vertel eens iets over je eerste optreden. Als je dat tenminste nog herinneren kan. Dat is mijn eerste optreden. Mijn eerste optreden was ongeveer, ja, ik heb natuurlijk een beetje feestjes gehad en bruiloften, dat was in de jaren zo. Maar mijn eerste grote reis, toen was ik 15 jaar. Toen ging ik naar Lübeck, onder Hamburg.
Hoe herinner jij je Johnny Meijer? Johnny, ja, een grote voorbeeld. Ik was zes jaar, ook toevallig, en een kleine accordeonnetje kreeg ik. En ja, op lessen, je kent het wel, een accordeonvereniging die en nou, zo is het begonnen. En overal, als je dan kwam en je speelde al een beetje, en je vader en moeder waren trots natuurlijk. En weet je, wat die jongen, god wat leuk, en mag je hier bij mij even wat spelen. En dan speelde je en zei ze altijd van, als meneer Johnny Meijer wordt, als je me net zo speelt als Meijer, dat werd altijd ingeprint. Hè? Je hoorde altijd die naam. Wie was Meijer? Weet ik veel. Ik was nog een kind, dus ik denk, wie is dat toch? Het werd steeds, maar dat was het, namen ze als groot voorbeeld altijd, weet je wel. En dat is ook altijd, en niet voor niks natuurlijk, was een kanjer was het. Dus, Heb jij als muzikant veel van hem geleerd? Ik heb veel van hem geleerd, ik zeker weten. Door het samenspelen met hem en wie had dat gedacht vroeger? Als jongetje natuurlijk net vertelde en dan eerst echt een goede, echt een heel nieuwe accordeon. En mijn grootmoeder en mijn grootvader hadden het gespaard en met mijn vader en moeder samen. Nou, dat was een verrassing. Ik mocht mee naar Timmermans, de bekende zaak, je kent het wel. En daar naar binnen toe mocht ik een accordeon uitzoeken. Een hele mooie rode zag ik staan daar. Wie komt er binnen? Meneer Meijer. Ja, het ging ook even wat doen. Nou, die speelde even wat. Die wil een paar accordeons uitproberen of zo. Weet ik wel. In ieder geval, dan stond je daar. Dus open, de grote idool, mijn grote, die komt daar binnen. Die ging er even spelen, dit en dat. En, maar ik speelde dan ook, maar ik moest even een accordeonnetje proberen. Dus daar stond die te laatste. Ik zal het nooit vergeten, zo op het schaaltje. Jochi, ga zo door. Er zit wel wat in. Van Leroy, Dag Cordillon, als ik het goed uitspreek. Hoe kom je daar weer op? En je wereldkampioenschap in 1951. Vertel. Ja, dat was in Parijs. Salle Pleyel was dat. Salle Pleyel. Ja. Er waren ongeveer 10, 12 accordeonisten. Yvette Honner, Balta Bouga, waren de koningen van de klassieken. Alles klassiek. Dat was een opgave voor me hoor. Wie mij geïntroduceerd hebt, is dood. Misschien bekend nog onder een paar oudere mensen. Dat was Frans van Capelle, de musettenkoning die voor de Avro speelde. Die had mij geïntroduceerd. Nou, ik heb daar. Toen kreeg ik zo'n grote huldebewijs, papier, stempels erop. Dat werd toen ingevuld, dat was nog niet klaar. Wie het won? Nou, wie het won, dat was een spelletje meer. Maar. En een grote gouden medaille kreeg ik. Ja, wat prachtig. Kan je misschien herinneren met wat voor muziek, althans met wat voor nummer... Wat ik daar speelde. Wereldkampioen werd. En hoe oud was je overigens toen je wereldkampioen werd? Nou, dat zag je, hoe oud was ik toen, even kijken. Dat was ook zo'n beetje... Ik was een jaar of acht, even kijken, een jaar of 34, 33 dus. Ik kan wel uitrekenen, ongeveer 41 jaar terug. Nee. Dat was in Parijs. Ja. Kan je misschien nog een nummer herinneren wat je toen speelde? Ja, of ik het weet. Kan je dan misschien iets gaan spelen? Want ik speel, ik heb vroeger veel klassiek gestudeerd, dat weet niemand. Maar ik moest van mijn vader het wel leren. Maar ik ben hem dankbaar ervoor, want ik heb de techniek daarna te danken. Ik speel er zulke dingen, bijvoorbeeld... Thank you.
Hoe was dat spelen met Mankeneel? Dus was dat niet de zwager van je? Ik was met zijn zuster getrouwd. En daardoor is het gekomen. Je weet wat ik bedoel, dan laat je elkaar niet zo gauw los. Hè? En hij had een leuke stem ook. Laat wil ik zijn. Hij kon lekker lachen ook af en toe. Hij kon wel eens pesterig kijken ook. Maar hij had een, wat zal ik zeggen, hij had een soort iets wat het publiek... Ja. Weet je wel? Ja. Hij deed dat gewoon. En hij had een hoop liedjes, een hoop repertoire met zingen. Dat hielp mij ook een beetje. Natuurlijk kon de man geen bas spelen, natuurlijk niet. Maar hij deed het zo listig dat je het niet hoorde. Ach, het reisje, zing van mijn wijsje, het blijft fijn. Het is het zweven, kan vreugde geven. Al ben de schieven, zal weer zijn. Dan stuur ik jou, als het beter wordt, dan stuur ik jou. Als het lente wordt, dan stuur ik jou, tulpen uit Amsterdam. Duizend gele, duizend rode, schenken jou het allermooiste, wat je mocht niet zeggen nou. Zeg een tulpen uit Amsterdam. Zal ik jou nog steeds beminnen, ook al hebben wij grijs haar. Maar we blijven jong van binnen, over 25 jaar. Komen wij met onze kinderen, voor een feest bij elkaar, met het zilveren paard. Over 25 jaar. Je beetje van me houden, en met me trouwen, en met me trouwen. Al worden we nog zo oud, ik geef niet om geld of goud. Als jij een beetje, beetje, beetje van me houdt. Daar bij die molen, die mooie molen, daar woont een meisje waar ik zoveel van hou. Daar bij die mooie molen, daar wil ik wonen als jij eens wordt mijn vrouw. Als in de stille ander in die jaren, mijn oude Amstel staat. Jij bent niet meer als toen we kinderen waren, mijn oude Amstel staat. Als naadje van de dam, dat eens bekijken zou, dan zei ze net als ik tegen jou. Wat ben je toch veranderd in die jaren, mijn oude Amstelstaat.
De hele wereld heeft hier rondgereisd. De mensen hebben hem geadoreerd. We zeggen, hij was niet zo bekend, hij was wel bekend. Hij was bekend tot in Amerika, Engeland, uit de tijd van Tito Burns. Ongelofelijke kanje geweest. Als ik jouw vader had geweest, had ik hetzelfde gezegd. Johnny Meyer, ongelofelijke man. Gele kanarie met een zwarte koppie. Amerika gespeeld? Nooit. Nee. Ik had zo weggekund. Zonde heb ik helemaal gedaan, joh. John, waarom ben je niet gegaan dan? Nou, dat zal je vertellen. Ik had moeilijkheden. Mijn kinderen waren klein. Ja. 7 en 9. Dus dat ging je door. En die kinderen denken, wat is een leven hier? Een kamertje wonen. Dus ik had een lekker huis toen. In de tuin. En ik had goed mijn brood ook. En ik heb hem verder doen. Ik ben erg makkelijk op dat moment. Ik geef niks om roem, ik geef niks om naam, ik geef nergens om. De muziek ook niet, hè? Muziek een beetje, maar voor de rest geef ik nergens om. Helemaal niet. Nee, ik ben een beetje te makkelijk. Soms wel. Ik laat af en toe over mij heen lopen ook. Maar dat merk ik wel, maar ik zeg niks. Henk, hoe herinner jij je Johnny Meyer? Een geweldige muzikant. De beste die we ooit op de wereld hebben gehad. Heb je vaak met hem gewerkt? Verschillende keren, ja. Ik kan wel zeggen, ja. Zo in de landen. Ik kan me nog een bruiloft herinneren bij Sharky Sweat. Dat mijn banden niet deden en dat ik zei tegen mij even kom op, we gaan eventjes tegen een half uurtje. En dat hij me toen op een grandioze manier heb hij me toen begeleid. Improvviso diventerò sorridente accanto a me. Se vuoi dirmi di sì, se vi dirò perché, non ha senso per me la mia vita senza te. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando improvviso ti vedrò soli dentro canto a me. Beste stijl van spelen? Van mij, ja. Alle stijlen waren goed, maar hij was bijzonder goed. In de jazzmuziek was hij heel erg goed. Hij was de knoort. Hij was geen tweede op de hele wereld. Thank you.
Doe je dat met je techniek? Doe je dat gaat met mijn hart. Ik ben veelzijdig, dat weet je. Ik speel net zo makkelijk. Ik speel net zo makkelijk Roemeens als Hongaars. Ik hou van die muziek. Ik hou ook van een hele prachtige mooie tango, bijvoorbeeld. Zuid-Amerikaanse tango's hou ik ook erg veel van. Ja. Ik hou van alle muziek, Ja. Mag ook malle dingen, weet je wel, ik mag ook veel imitaties. Ik mag veel, ik doe malle dingetjes ook wel. Ik imiteer als ik op straat een, of een terrein, verschillende terreinen, daar let ik goed op. Kijk, daar ben ik een echte kwajongen in. Hoe denk jij over de jongeren wat betreft accordeonmuziek? Die zullen dat ook zeer appreciëren. En anders kunnen ze er nu inderdaad kennis kennis mee maken. Ja, maar ik heb daar voorbeelden van. Hij gaf een concert, gaf hij op het Remmersplein. En toen leek hij net de rattenvanger van Harlem. In nog een uur tijd trok hij van alle tentjes dat hele plein leeg. Er was plaatstekort. En hij heeft een concert in Utrecht gegeven. Er waren ook zalen bij. En dat jonge publiek die stond ook met open mond. Ik bedoel, het is jazz, het is het beste wat er ooit gespeeld is in de wereld. En alleen, ja, de mensen moeten natuurlijk wel, die daar die dingen uitzenden, moeten ze daar de mensen voorschotelen. Om, wat je er nooit gehoord hebt, ja, daar weet je ook natuurlijk niks van. Kijk, het wordt maar verborgen en het is Johnny Meijer. Maar vergeet niet, Johnny Meijer was uniek. Het was een van de grootste improvisatietalenten. Klassiek, van de tot de commerciële toe. Van alles wat er alles tussenin zit.
Heb je wat betreft de toekomst optimistisch gedachten wat betreft een opvolging in de zin van, ja, ik zou bijna zeggen jouw spel? Heb je daar iemand op het oog dat je zegt van nou, die zou in mijn lijn kunnen spelen en datgene kunnen doen wat ik nu doe? Dat is een nare vraag. Maar weet je waarom? Veelzijdig zijn ze niet. Of ze spelen geweldig mouchet. Of ze spelen leuk swing. Eenzijdig. Maar niet omdat ik het zelf zeg hoor, want ik ben niet zo gek met mij hoor. Maar ik kom uit elke hoek haast. Begrijp je? Je speelt net zo makkelijk om je zetten als een stuk Romeins, heb ik je verteld. Als een tango. Maar ik kan ook zo twee doorgaan met swing. Begrijp je? Maakt me helemaal niets uit. Maar ik zou geen opvolger weten. Ik zou wel in Parijs, zou ik wel een paar geweldenaars op kunnen noemen. Maar die zijn, dat heb je het alweer. Die mensen spelen polka's, mazurka's, Franse walsen. Houd het op. Die mensen zijn niet ingesteld op moderne. En het Franse publiek houdt er ook niet van, dacht ik. Dus die jongens, die hebben nooit anders gehoord. Maar er is talent genoeg in jou over, in Nederland? In Nederland, ja. Maar eenzijdig. Technisch geweldig. Fantastisch. Misschien nog sneller dan ik. Maar muzikaal, ik weet het niet. Nee, ik zou het niet weten. Wat herinner je je van Sonny Meijer als het meest met je bij is gebleven? Meest bij is gebleven? In de studio dat ik een plaatje op moest nemen. Alles is vergeten en vergeven. En dat ze me altijd hadden verteld dat hij geen noot kon lezen. En dat hij toen achter de bladmuziek zat.
En voor die andere gasten die meededen, ook de bladmuziek even bij ging werken. Dat vond ik wel, dat maakte wel indruk op me, ja. Met al de geluid, dat kon hij allemaal niet. Hij kon geen noot lezen, nou, hoeft hij dat gewoon. Insiders weten het waarschijnlijk wel, en misschien nog niet. Maar er zijn toch ook altijd wel mensen uit je publiek die nog altijd twijfelen aan het feit of jij muziek kan schrijven en kan lezen. Wat ik hoor kan ik schrijven. Ja. Wat ik hoor kan ik schrijven, laat je niks wijs maken. Nee, nee. En maar als je die kent, is het ook niet erg. Als je oren maar goed zijn. En die zijn heel goed geweest, jongen. Maar kijk, als ik niet lezen kon, muziek, hè, had ik nooit met Tommy in zoveel jaar kunnen werken. Je krijgt je tweede partijtje, je derde partijtje. Dat moet je direct zo aflezen. Dus op de Ellensgracht is er een, ik zou bijna zeggen, een soort beeldentuin nu. Vind jij terecht dat Johnny Meijer daar tussen Johnny Jordaan en Tante Leen zich bevindt? Ja, ze hebben het over de grote vijf, hè. Johnny Jordaan, Tante Leen, Mankaneel, Julio Alberti en Meijer. Ja, natuurlijk is het een... Maar voor dat... Nee, eigenlijk had hij een apart plaatsje moeten hebben. Ergens bij de Halemstraat of zo, op die brug of zo daar ergens. Dat zou, ja... Kijk, qua repertoire was het toch een eenling. Je kon hem niet vergelijken met een Johnny Jordaan en een Tante Leen. Hoe groot die mensen ook waren, hoor. En Willy Alberti, nou je weet wel, ik ben een grote fan van die kleine jongen, van die kleine grote zanger. Maar ja, Meijer was natuurlijk uniek. Dat kon je niet vergelijken, dat was geen Jordaans. Ja, speelde die ook die Jordaan liedjes natuurlijk wel. En perfect, als hij zin had, zeg ik, want het was nog niet zo lievelingsrepertoire. Maar... Nee, Meijer was een eenling, was een grote swing-accordeonist. Dat is ongelooflijk. En wat dat betreft is hij ondergewaardeerd, maar ja, je weet dat jazz is een apart publiek en dan ga je weer, het is geen commercieel, dus niet van hartstikke idee van de vogeltjes dansen of weet ik veel, of dat soort dingen. Dat spreekt de meeste mensen aan, het grote publiek. Maar ja, mij was een eenling met zijn swing en ja, die had eigenlijk een standbeeld desnoods op het Haarlemplein. In die buurt, waar hij altijd jaren opgegroeid is en grootgebracht en gewoond heeft. Thank you.
volgens mij is hij op de wereld gezet door een hogere macht. Want ik denk niet dat er de eerste 1000 jaar een tweede komt met deze gaven en deze lichamelijke fysieke krachten.